beschikbaar op de website bonairestemd.nl. Daar kun je allerlei informatie krijgen van, zeg maar, van stembureau tot de openingstijden van de stemlokalen. Wij doen een oproep aan alle mensen die stemrecht hebben om te gaan stemmen. Verder is het ook zo dat wij een wens hebben dit jaar dat het aantal mensen die een stem gaan uitbrengen hoger ligt dan de vorige keer. Vorige keer, dat was ongeveer 2,5 jaar terug, was de opkomst rond de 23%. Dus als we dat kunnen evenaren, of beter gezegd, hoger kunnen uitvallen dan de afgelopen keer, dat betekent dat wij dan eigenlijk een duidelijk signaal afgeven dat wij het systeem respecteren. We leven en wonen in een democratisch stelsel. Dat het van belang is dat iedereen, zeg maar, probeert om ook invloed uit te oefenen op degene die ook bepaalde dingen voor ons bepalen. Dus nogmaals, maak gebruik van je stemrecht. Ga stemmen. Mashadanki, gezaghebber. Dankjewel, gezaghebber. Mashadanki por su atención. El siguiente update tocante el desarrollo de elección está más o menos 5 horas de tarde, 7 horas de noche y de encarreda de mitad de 10 de anoche lo dona una actualización a Trobe. Y para mitad de 10 y después nos purba de doen el resultado preliminar. Bedankt allemaal voor jullie aandacht. De volgende updates over het verloop van de verkiezingen zijn omstreeks 5 uur en dan 7 uur 's avonds. En ook ongeveer om 9:30 's avonds zullen wij een update geven met de tussentijdse uitslag. Voor nu, dankjewel.